onze hulp en onze enige verwachting zij. In de naam des Heere, Heere, die hemel en aarde geschapen heeft, die trouwe houdt en die eeuwiglijk leeft en die nooit laat varen de werken zijner handen. Amen. Laat ons dit samen zijn aanvangen door met elkander te zingen uit den 25e psalm en daarvan dat tweede vers. schriftlezing voor dit avontuur kunt u opgetekend vinden in het boek der psalmen en daarvan den 72e psalm. Voor Salomo, o God, geef den koning uw rechten en uw gerechtigheid den zoon des konings. Zo zal hij uw volk richten met gerechtigheid en uw ellendigen met recht. De bergen zullen den volken vrede dragen, ook de heuvelen met gerechtigheid. Hij zal de ellendigen des volks richten, hij zal de kinderen des nooddruftigen verlossen en den verdrukker verbrijzelen. Zij zullen u vrezen, zolang de zon en maan zullen zijn, van geslacht tot geslacht. Hij zal nederdalen als een regen op het nagras, als de droppelen die de aarde bevochtigen. In zijn dagen zal de rechtvaardige bloeien en de veelheid van vrede, totdat de maan niet meer zij. En hij zal heersen van de zee tot aan de zee en van de rivier tot aan de einden der aarde.
De ingezetenen van dorre plaatsen zullen voor zijn aangezicht knielen. En zijn vijanden zullen het stof lekken. De koningen van Tarsus en de eilanden zullen geschenken aanbrengen. De koningen van Sheba en Seba zullen vereringen toevoegen. Ja, alle koningen zullen zich voor hen nederbuigen. Alle heidenen zullen hem dienen. Want hij zal de nooddruftige redden, die daar roept, mischadigd en ellendige, en die geen helper heeft. Hij zal den armen en nooddruftigen verschonen, en de zielen der nooddruftigen verlossen. Hij zal hun zielen van list en geweld bevrijden, en hun bloed zal dierbaar zijn in zijn ogen. En hij zal leven, en men zal hem geven van het goud van Sheba, en men zal het duurlijk voor hem bidden. Den ganse dag zal men hem zegenen. Is er een handvol koorn in het land, op de hoogte der bergen, de vrucht daarvan zal ruisen als de Libanon, en die van de stad zullen bloeien als het kruid der aarde. Zijn naam zal zijn tot in eeuwigheid, zolang als er de zon is, zal zijn naam van kind tot kind voortgeplant worden. En zij zullen in hem gezegend worden. Alle heidenen zullen hem welgelukzalig roemen. Geloof zij de Heere God, de God Israëls, die alleen wonderen doet. En geloof zij de naam zijner heerlijkheid tot in eeuwigheid. En de ganse aarde worden met zijn heerlijkheid vervuld. Amen, ja amen. De gebeden van David, den zoon van Isaïe, hebben een einde. Laten we vooraf trachten voor en met elkander een zegen te vragen over dit ons te samen zijn. Heere, Gij God des hemels en der aarde, Gij die in den eeuwigheid woont en troont en wiens naam heilig is, waar Gij wonende zijt in het hoge, in het verhevene, in het heilige, maar waar ook van staat opgetekend, dat Gij nu ook bij de zulke komt te wonen, die nou eens verbrijzelden en nederige van geest is, en voor uw woord komt te beven. En Heere, dan zijn we in deze avonduren van deze werkdag der week samengekomen aan deze plaatsen des gebeds. En dan is daar niemand onder ons van nature met zulke verbrokene, verslagene van hart en geest, Heere, waar er niemand meer onder ons komt te wezen, van en uit onszelf, die nog naar u vraagt en die nog naar u zoekt, Heere. Want Gij kwam vanuit de hemel ten aanschouwen of er nu nog iemand verstandig waren, of er nou nog iemand was die God zocht. En Gij vond er gene, en daar zal er ook van 's mensenkant ook nooit eentje komen. Alle tezamen van u zijn afgeweken in onze diepe bondsbreuken in Adam. Ach, God de rug en de nek toegekeerd, weggereisd, dat vergelegen land en levenden en verkerende,
buiten uw gunst en buiten uw gemeenschap, waar daarin den staat der rechtheid den eerste mens Adam en Eva, en wij allen in ons verbondshoofd Adam versierd zijn geweest, met dat beeld van ware kennis, gerechtigheid en heiligheid. En waar wij van beelddragers Gods vrij en moedwillig beelddragers des duivels zijn geworden. Ach, de gerechtigheid enkel en alleen ongerechtigheid, heiligheid, onheiligheid. Ach, zo naamloos, diep ellendig, ongelukkig, blind, ja, liggende dood, in de misdaden en in de zonden, Heere, den drievoudige dood onderworpen, waar we de scheiding van Gods gunst en gemeenschap als een schepper en formeerder, waar wij allen in komen te verkeren, die geestelijke dood, maar ook de lichamelijke, de tijdelijke dood. Het is een enkele ademtocht en wij zijn niet meer. We kwamen het ook nog te beluisteren, ook in een naburig comité, waar ook daar een man gegaan is, de weg van alle vlees en ook zijn plaats ledig komt te wezen. Dat we daar ook die rouwdragende familie en ook weer binnen dat GBS-comité in de naburige plaats het u den Heeren op mogen dragen. In alle rouw en in alle smart, en daar geldt het toch van. Tenzij iemand wederom geboren worden, hij kan het koninkrijk Gods niet ingaan, Heere. Dat we dan nog van nieuws, dat we van boven, ach, uit God geboren, zouden mogen worden gedijnd daarin. En kon het dan nog zijn, ook de arbeid in de middelijke weg van onze gereformeerde Bijbelstichting. En hier ook aan deze plaats en district van Middelburg en Vlissingen, Heere, dat die arbeid nog gezegend mag worden. Dat uw woord daartoe nog eens gebruikt zou mogen worden. Opdat zulke dode verloren zondaren en zondaressen het woord nog zouden mogen horen door de bearbeiding en de bedieningen van uw geest, Heer. Want het is zo ontzaglijk groot dat we nog onder de zuiverheid van die aloude Statenvertaling mogen verkeren. Maar Heere, we hebben zo nodig daarin de hulpen en de leidingen, de voorlichtingen. En dat van uw heilige geest die nou in alle waarheid leidt. Zou het dan vanavond nog mogen wezen, Heer, dat gij zelf nog een woordje kwam te spreken. Zouden we een oor mogen krijgen om te horen, een hart om op te merken, maar ook nog een woordje om nog te spreken naar de zin en naar de mening van uw lieve geest, Heer. Het licht verzondigt duizendmaal, Heer. Ach, die weg die ligt gesloten. En dan is er toch een volk die gaan het inleven, Heer. Dat die weg en die breuken er komt te liggen die nooit meer te helen is. Dan is er toch nog een overblijfseltje door ontdekkend genadelicht.
Die gaan het inleven dat God van zijn recht geen afstand kan doen. En daarin de zondaar van de schuld niet. En betaal me dan wat gij schuldig zijt, ach Heere. Dan is het omkomen, dan is verloren, dan is het kwijt. Maar waar het nou waar mag zijn, van u mag zijn. Dat is een volk, die worden ervoor ingewonnen. En die mogen het over gaan nemen. Die mogen het gaan bekennen en belijden. Dies ben ik, Heer, uw gramschap. Dubbel, dubbel waardig. Ach, zou er dan vanavond zo nog een overblijfseltje onder ons mogen zijn. Op die plaatsen gebracht. En op die plaatsen gehouden, want daar alleen in die weg, daar zal het geleerd en gekend worden, als mijn volk zich schuldig zal kennen. Ach, dan zal ik aan mijn verbond gedenken, want daar in de stilte der nooit begonnen eeuwigheid, daar is raad gehouden over een gevallen menselijk geslacht. Daar is gehoord, hoe zal ik ze onder de kinderen zetten en geven dat gewenste land. O, welke goddelijke wonder en welke onuitsprekelijke zondaarsliefde. Maar ook die tweede persoon in het aanbiddelijk goddelijk wezen. Ik heb lust, o mijn Vader, om u welbehagen te doen. En ik draag die heilige wet, die gij die sterveling zet in het binnenste ingewand. Ach, Heere, dan ligt het enkel en alleen in die enigste naam. Dan is er maar één zaligmaker, dat is Jezus Christus. En dien gekruisigd, daarbuiten is geen leven, maar een eeuwig zielsverderf. Maar daar de derde persoon in dat aanbiddelijk goddelijk wezen, die het nou komt te verklaren, te openbaren, maar ook toe komt te passen. En dat zal wezen in de weg der waarachtige bekering. En daar liggen verklaard die 3 stukken, die zo alle noodzakelijk zijn, Heere. Zou ge dan vanavond de schriften nog willen openen en zo ons allen nog willen gedenken. En mag er dan nog een woordje zijn naar het hart van uw arme Sion, wat met ons niet kon samenkomen, nog gedenkt, nog Heere. Het thuis of in het huis, een verzorgingsthuis of aan welke plaats verkerende. Ook ene zieken hier in het GBS-bestuur. Gedenken elk en iedereen bijzonder kon het zijn. Heere, zegen de middelen, maar bovenal heilig nog de wegen aan het hart. Alle die in rouw en in smarten zijn verkerende, die daar geliefde panden hebben moeten missen, die met een wond in het hart en een wegje gaan, een man of vrouw, een vader, moeder, een kind of kinder hebben moeten missen. Ach, Heere, vervul, vervul, nog met uzelf en dat met die ene enigste troost. Land en volk, kerk en staat, die in hoogheid zijn gezeten, ons eerbiedig vorstenhuis en koningin. Ach, Heere, we liggen verdronken in de zonde en we kunnen het nog wel uitspreken, maar waar komt nog de smatten erover te zijn? Heere, breng toch nog, kon het zijn, ons nog op de rechte plaatsen. Dan heb ge altijd zijn Manasse er nog uitgehaald. Kon het ook in onze dagen nog zijn.
Ook die in hoogheid zij gezeten, ook uit ons vorstenhuis. Gedenk uw volk over de lengte en de breedte der aarde. Sterk ook uw knechten, Heere, die gij zelf geroepen, die gij gezonden, die gij uitgestoten hebt, Heere. Die weten het niet, die hebben het niet, die kunnen het niet, Heere. Maar ach, nou stoot ge ze toch niet uit, om ze daarna om te laten komen. Gedenk ze nog, help ze, bedien ze, nog uit uw binnenst heiligdom. Ook die leraar die aan deze gemeente verbonden is, waar we hoorden ook dat hij onder ons midden kwam te zijn. Ach, Heere, wil hem ook gedenken en schenken. Wat er nodig is, we zijn voor elkander onbekend. Maar Heer, het mocht maar zijn van u gekend. En dan schiet het om maar ene kerk over. Want straks wordt het sterven. Dan kunnen we niet sterven met een kerkverband. Maar nou een levend lidmaat gemaakt te mogen worden of zijn. Van die ene, van die algemene heilige christelijke kerk. Ach, gedenk dan die leraar aan deze plaats. Bedien hem uit uw binnenst heiligdom. En daarin niet alleen ambtelijk, maar dat hij het ook nog ervaren mag persoonlijk. Nog een zegen voor zijn zielen. En dat hij ook nog gedragen mag worden vanuit zijn gemeente. Op de vleugelen des gebeds. Heere, zouden we dan het goede voor elkander nog mogen zoeken. In een tijd van twist en tweedracht. Waar de schier geen twee te samen kunnen gaan. Mogen nog een bukken en een buigen zijn. Gedenk hier het GBS bestuur. Geef ze wijsheid, geef ze voorzichtigheid. Geef ze getrouwheid ook in deze arbeid. En dat in de middelijke weg het nog gebruikt en nog gezegend mag worden. Tot uitbreiding nog van uw koninkrijk. Maar ook nog tot versterking van uw arme ziel. Ook de raad der kerk deze gemeente. Wat er ook zo onder dit bestuur komt te zijn. Gedenk ze, Heere. Ach, in die ambtelijke arbeid. Geef wijsheid en verstand met goddelijk licht bestraald. En een hart vol liefde tot hun leraar en de gemeente. En nog een verborgen leven in de binnenkamer. Help ook ons, Heer. We staan er ook weer voor. En wij kunnen er niet door, Heer. Ach, gij weet alle onmogelijkheden. 1000 doden, 1000 doden. Kwellen ons angstvalligheid, Heere. Heere, voer dan nog uit de angst en noden. Zouden we nog een enkel woord mogen spreken. Naar de zin en naar de mening van uw lieve geest. Open nog de schriften, Heer. Onder de hulpen en de leiding, de bediening. De bedauwing en de zalvingen van uw geest. Ach, geef nog medezuchters. Zouden vanavond in Middelburg, hier in de kerkgebouw, nog eens een gebedje op mogen gaan. Och, dat ge de hemelen nog schuddet, dat gij nog nederkwam. Zou het daar vanavond nog waar willen maken, zie toch, ik leg mijn woorden in uw mond. En ik dek u onder de schaduw mijner hand. En dat om den hemel te planten. Dat is uw eigen werk. Dat is uw eigen arbeidsloon. Ach, Heere. Zou ge dan die geopende deur in uw woord nog willen schenken. Ach, help ons dan nog. Help ons dan ook nog ditmaal.
ter oorzaken en ter ere uw grote en lieve naams, dat de uitgangen mochten strekkende zijn tot uw eer, uw koninkrijk uitgebreid, uw Sion nog gebouwd, en dat uw grote en lieve naam om onzentwil niet gelasterd behoeft te worden. Ach, kom dan nog over en help ons nog, Heer. Ach, om een mensenkind kan het nooit, nooit, Heer, maar Hij zegt, ik doe het niet om uwentwil, o mensenkind, als zij u bekent, maar nou enkel en alleen om mijn grote en lieve naams willen, Heere, en hart vol liefde, ootmoed in het binnenste, en mocht het woord nog recht gesneden worden. Ach, hoor dan nog en verhoor nog om diens wil, dien gij nu altijd hoort en verhoort. Dat is om Jezus willen. Amen. Gemeenten en toehoorders, zoals we vanavond hier bij elkander zijn gekomen, dan is ook deze avond belegd door het bestuur van de gereformeerde Bijbelstichting van het district Middelburg-Vlissingen. En als we daar zo in de voorafspraak trachten een kort ogenblik bij stil te staan, ach, dan mag het zijn in die arbeid die nog verricht mag worden van onze gereformeerde Bijbelstichting, dan wij nog, ach, in onze woningen, maar ook nog aan de plaatsen des gebeds, deze aloude Statenvertaling en ook hier nog op de kandelaar mag komen te liggen, want in de middelijke weg, toehoorders, als daar ook, het is ook uit de nood geboren, de GBS, maar als het er niet geweest was, dan hadden we misschien, ach, deze zuiverheid en deze aloude Statenvertaling in ons Nederland al niet meer gehad, toehoorders. Als we dan een ogenblikje denken ook aan ons arme Nederland, hoeveel vertalingen dan eruit gegaan zijn, hoeveel vertalingen dan er in onze dagen komen te zijn, en waar wij van kunnen zeggen, toehoorders, dat daar geen ene vertaling komt te zijn, ja, als onze aloude Statenvertaling, welke Godswoord komt te wezen. Kinderen, jeugd ook onder ons, als wij naar school gaan, ja, welk woord hebben wij nog in onze schooltas zitten? Hebben wij ook nog deze aloude Statenvertaling, of hebben we iets anders al in onze tas zitten, ook op het voortgezet onderwijs, hoor, toehoorders? Want daar komen andere geesten op, hoor. Ja, het moet makkelijker, het moet begrijpelijker. Want het is een taal die niet meer verstaan wordt, toehoorders. Nee, dan moet een andere taal. Ach, zou de Heer een andere taal gebruiken? Denk je dat, jong en oud? Ach, er is maar één taal. En dat is die talen Kanaans. En die talen Kanaans, dat kunnen we hier opgetekend vinden in dat lieve woord van God. En als we dan een ogenblikje denken hoe het tot stand gekomen is. Ach, toehoorders, toen daar op die Dordtse synode 1618, 1619, de voorzitter dominee Bogerman, en daar het ook, ach, gesproken heeft, om daar, ach, dat woord in alle getrouwheid vanuit de oorspronkelijke talen over te zetten, want dat woord, dat kwam er wel te wezen, maar daar waren vele fouten en ook kwamen er de zaken in te zijn, ja, die nog niet recht kwamen te liggen. En ach, daar is dat goddelijke woord uit de oorspronkelijke taal, het Oude Testament uit het Hebreeuws en het Nieuwe Testament uit het Grieks. En ach, daar is het gekomen. En daar ook na die Dordtse synode in 1626 is daar een aanvang genomen. En dan denken we daar een ogenblikje in die tijd, hoorders. Dat waren leraren, die waren met de godsvrezen bedeeld. Ja, dat waren leraren, die hadden daar enkel niet. Ja, het waren enkel niet zulke geleerden, ja, in de grondtalen. Maar die hadden het ook van God geleerd, hoor.
toehoorders. En daar zien we een ogenblikje in dat huis, daar te Leiden. Daar zien wij die leraren, ja die godvruchtige leraren aan den arbeid gaan om dit werk te volbrengen. Daar waren er 3 die het Oude Testament hebben verklaard en 8 vertaald en 3, ja het Nieuwe Testament. En daar waren revisoren overeengesteld die dat werk weer daar kwamen te kijken. En daar zijn ze onderbiddend op zien toehoorders. Ach, zijn ze deze arbeid, zijn zij aangevangen. En daar elke morgen daar in Leiden, daar gingen die leraren op de knieën. Daar gingen ze de knieën buigen en vragen: Heere, ai, maak mij uw wegen door uw woord en door uw geest bekend. Leer mij, Heere, hoe die zijn gelegen. En als we dan denken toehoorders in die tijd, in 1635... ja, daar brak een ontzaglijke pestziekte uit. En dat huis waar deze leraren in kwamen te verkeren, dat zag daar uit op de begraafplaats van Leiden. En dan gebeurde het dat er in 1 week tijd werden er 1500 ten grave gedragen. En ach, daar gingen ze elke morgen, want ze hadden ook vrouwen en kinderen, die leraren. Daar gingen ze elke morgen op de knieën. En daar kwam de Heer in de zielen te spreken, dat de Heeres engelenschaar legert zich rondom degene die hem vrezen. Ach, het heeft die leraren niet geraakt. En hun vrouwen en hun kinderen, ja, zijn gespaard gebleven. En daar in 1637, daar is deze eerste aloude statenvertaling. Ja, toen was er nog een staten-generaal. Ja, die hebben de kosten voor de rekening genomen. Die hebben die predikanten, die leraren, daar hebben ze van de onderhoud voorzien. Die hebben de drukkosten betaald. Toen hadden we een staten-generaal die er alles aan gedaan heeft om dat lieve woord van God in ons arme Nederland te komen te verspreiden. En hoe komt het in onze dagen te zijn toehoorders? Daar wordt er alles aan gedaan om dit woord weg te krijgen. Ja, dan komt er een ander woord. Ja, dat kunnen we al zo vrij snel zien toehoorders. Daar in begin 1900, ja, toen moest er al een andere vertaling komen. En daar is de arbeid aangevangen. Wat waren dat voor leraars toehoorders? Ja, die hadden het niet van God geleerd hoor. Daar waren vrijzinnigen. Later waren daar ook de Roomsen en de katholieken. Daar is alles bijgehaald. En om daar maar kort in te zijn toehoorders, als we dan zien in welke weg het gegaan is, ook in ons arme Nederland, een herziene statenvertaling, een nieuwe Bijbelvertaling. Een ogenblik later hebben wij het groot nieuws gekregen. En nog een ogenblik later, ja, is het boek geworden. Ja, toehoorders. En als we daarin komen te lezen, ook onze arme jeugd en kinderen en jonge mensen, laat je toch niet verleiden. Want ach, die waarachtige bekering, zonde, ellende en genade, wordt er niet meer in opgeluisterd. Ja, dat Gods woord, dat wordt verkracht. Als we dan lezen in 2 Timotheus, al de schrift is van God ingegeven. En wat staat er in de nieuwe Bijbelvertaling? Ja, al het van God ingegeven schriftwoord. Wat houdt dat in? Ja, dat het woord van God wel in de schrift staat, maar dat het niet meer dat ganse goddelijke woord komt te zijn. Voelen we nou aan, toehoorders? Ach, ook daar in onze gereformeerde Bijbelstichting, die nog tracht in deze weg de zuiverheid van dat woord komen te bewaren. En ik geloof toch één ding zeker: als God de mens bekeert en arresteert en in het hart grijpt toehoorders, dan gaan we dit woord lief krijgen. En dan zouden we dan met alle vertalingen in huis zitten, dan zouden we al die rommel uitkomen te bannen. Want het is allemaal mis, toehoorders. Daar is niets van God bij hoor. Maar ach, dat lieve woord van God, ach, daar mocht de Heer ons nog aankomen te verbinden. En toehoorders, omstreeks half 1700, daar was er schier geen woning meer in Nederland waar dit woord, ja, in dan de woning kwam te wezen. Er had elk gezin, elk huis, was dit woord in de woningen. En ik denk, als we nu door Nederland gaan, we spraken een tijdje terug nog eens een ouderling ergens van een kerkverband. En die ging huisbezoek doen, ja. En toen was hij aan het einde van dat bezoek, toen zei hij: geef me de Bijbel eens. En toen gingen die mensen elkaar aankijken. Ja, de Bijbel, ja. De Bijbel, waar zouden ze die hebben? Hadden ze wel een Bijbel? Ja, toehoorders. En toen kwamen ze met een boek aan. We zullen niet noemen wat het kwam te zijn, maar dat moest dan een soort Bijbel zijn, toehoorders. Die mensen wisten geen eens meer wat een Bijbel kwam te wezen. Ach, als we nu dan in ons arme Nederland zien, ach, wat wordt het in vele woningen gemist, toehoorders. Maar we kunnen dat lieve woord in onze woning hebben. Maar
Ach, dat is te kort voor de eeuwigheid. Wat hebben we nodig, jong en oud? Dat dat woord verklaard wordt in het hart. Dat dat woord door Gods lieve geest ons gaat lezen. En dan wij zo dat woord mogen gaan lezen. Ja, dan wordt dat woord, dat wordt een goudmijn. En al is dan ook de arbeid van de gereformeerde Bijbelstichting. Als we het zien dan op het ganse wereld rond. Dan zouden we zeggen, dat is maar een klein speldenknopje. Wat die GBS komt te doen. Maar dan lees ik van dat kleine speldenknopje, van dat kleine handje. Is er een handvol koren in het land. Op de hoogte der bergen, de vrucht daarvan zal ruisen als de Libanon. En daar hadden we gedacht. Kon mocht het zijn met de hulp des Heren. Uw aandacht een ogenblik bij te bepalen. In hetgeen u kunt vinden opgetekend. In het u voorgelezen schriftgedeelte. En wel uit het boek der psalmen. En daarvan de 72e psalm. Het 16e vers, het eerste gedeelte. Waar Gods woord en onze tekst aldus luidt. En is er een handvol koren in het land. Op de hoogte der bergen. De vrucht daarvan zal ruisen als de Libanon. Tot zoverre. We hadden gedacht om boven onze tekstwoorden te plaatsen. De zegen des Heren, die maakt rijk. En willen stilstaan bij een drietal gedachten. Ten eerste, gezaaid in de aarde. Ten tweede, onvruchtbare grond. En ten derde, een gezegende oogst. Zou het groot zijn, toehoorders, zal vanavond, ach, is een zegen zou mogen vallen. Als er ene zondaar in het hart gegrepen mag worden, dan zou er een gezegende oogst vanavond komen te zijn. Maar we hebben alle zo hetzelfde nodig. En ook dat kleine overblijfseltje, wat onder ons zo ver nog mag zijn. Wat zal het ook een gezegende oogst zijn. Als we vanavond nog eens een weinig van die vruchten. Als we nog eens een aardje op zouden mogen lezen. En dan niet enkel een aardje. Maar dan we die Boas. Die meerdere Boas. Ach, nog in het oog zouden mogen krijgen. Ach, dan zou het een gezegende uren zijn. En dan zou het ook vanavond wezen. Ja, waar loopt dat op uit? Niet op de ere des mensen, maar zijn naam. Die moet eeuwig eer ontvangen. We gaan er eerst van zingen. En wel uit de 72e psalm. En daarvan de versen 6, 7 en 8. Maar wij maken u nog bekend dat straks bij de uitgang ene collecte zal zijn die bestemd is voor onze gereformeerde Bijbelstichting. Dus straks welke wij van harte bij u aanbevelen.
eerste gedachte hadden we genoemd gezaaid in de aarde. Want dan beluisteren wij in onze tekstwoorden Psalm 72. Het 16e vers, het eerste gedeelte, is er een handvol koren in het land. Dus daar wordt gesproken van een handvol, daar wordt gesproken van koren en er wordt gesproken van in het land. En als we dan zo die eerste gedachte daarin bezien gezaaid in de aarde, dan beluisteren wij deze tekstwoorden in het boek der Psalmen. En dan weten wij het boek der Psalmen, dat wordt wel genoemd een lusthof. Dat wordt wel genoemd een fontein van heilzaam onderwijs. Dat boek der Psalmen, en dat is een geestelijke apotheek. En ach, mocht het dan voor mij en voor u vanavond onder de bediening en de bedauwing van Gods lieve geest waarlijk is zulk een apotheek zijn, dat we vanavond er is een medicijn uit zouden mogen krijgen. Maar wie hebben nu een medicijn nodig? Heel eenvoudig, die ziek zijn, die ontdekt zijn aan de kwaal. En ach, de Heere mocht nog schenken en werken, jong en oud, dat we ontdekt mochten worden aan onze kwaal. Want we hebben allemaal een dodelijke kwaal. We dragen allemaal een kwaal om die zonde kwaal. En ten dagen als gij daarvan eet, dan zult gij den dood sterven. Dat volk dat nou ontdekt geworden is aan die kwaal, hoe groot mijn zonde en ellende zijn. Ja, dat is dat eerste stuk toehoorders. En daar moeten we niet overheen gaan. Want in onze dagen, dan gaat men zo naar Jezus. Men gaat zo naar Christus. Het eerste stuk wordt misschien nog genoemd. Maar toehoorders, men denkt zo naar Jezus en zo naar de hemel. Liefst maar zo snel mogelijk in het stuk der verlossing. En dan gelijk in het stuk der dankbaarheid. Maar achter is een volk, die worden in dat eerste stuk gebracht. Hoe groot mijn zonde en ellende zijn. En van waaruit kent gij uw ellende? Uit de wet Gods toehoorders. Want door de wet is de kennis der zonde. En dan is er een volk toehoorders. Die zullen voor die spiegel van die heilige wet geplaatst worden. Die zullen die geestelijkheid van die wet leren kennen. En dan is vervloekt onze uitgang. En vervloekt onze ingang. Ja, daar wordt dat zaad dat wordt gestrooid. Daar wordt dat zaad dat wordt gestrooid. Ja, in die aarde. Maar toehoorders, dan komt het alles tegen ons te getuigen. Dan komen we er buiten te staan. Dan is er maar één volk gelukkig en dat is Gods volk. En met die wereld, daar kunnen we niet mee. Jong en oud mogen we het vragen. Het is maar een eenvoudig woord vanavond. Maar waar horen we het nog, toehoorders? Is die brug naar de wereld al opgehaald? Want daar komt het op aan, hoor, toehoorders. Die brug naar de wereld opgehaald komt te worden. Ach, en dat in die weg daar gevoerd te mogen worden met sprekingen, met geween. Want als er een goddelijk halt in ons leven, jong en oud, daar hoort het toch ook naar. Want er is een volk die van God gearresteerd worden. Die krijgen met God te doen. Die weten van Jezus, die weten van geen zalenmaker. Die hebben tegen God gezonderd te worden. En heilig en de rechtvaardig God. En dan een hemeloge schuld en onverzoende zonde. En daar sterven en daar God ontmoeten. Daar gaan we door Middelburg, jong en oud. Daar gaan we Wederen, daar gaan we kermenen, daar gaan we nou zulk eentje. Nou, daar komen we alles te missen, want God te missen, dat is alles te missen. Daar gaan we ons wegje, wenende, kermenen en treurende. Ja, toorders, en dat niet als grond hoor, want dat is de grond van zaligheid niet. We moeten daarin ook de grond in dat eerste stuk niet komen te leggen. Maar het is alle drie zo noodzakelijk om nou in een rechte weg te mogen leren kennen hoe ik van al mijn zonden, ja en ellende
los komt te worden. En dat zal ook weer ook hierin verklaard. In deze tekst worden, ja, gezaaid. Daar in de aarde, die eerste gedachte. Dan zien wij hier David, ja, aan het einde zijns levens gekomen. Want dan zien we in het laatste vers van deze psalm, in dat 20e vers, de gebeden van David. Ja, den zoon van Isaïe hebben een einde. Ja, die laatste twee psalmen, deze 71 en 72, is aan het einde des levens van David geweest. Die 71ste psalm persoonlijk voor zichzelf in de ouderdom gekomen. Maar deze 72ste psalm voor zijn zoon Salomo. Waar die hier ook in deze 72ste psalm in het begin komt te getuigen voor Salomo. O God, geef den koning uw rechten en uw gerechtigheid, den zoon des konings. Ja, hier zien we nou een vader die nou het goede voor zijn zoon Salomo komt te zoeken. Hier zien wij een vader, ja, die als het ware een testament voor zijn zoon komt na te laten. En ach, daar zien wij zijn zoon Salomo. We kunnen dit lezen, deze 72e psalm, de geschiedenis. En daar ook in 1 Koningen. En daar zien wij in de beluistering de profeet Nathan en den priester Zadok, die daar op het bevel van David Salomo tot koning over Israël hebben uitgeroepen. En daar gaat David hier aan het einde van zijn leven, gaat hij dit gebedje doen tot de God van Israël, ja, tot zijn God. En dan gaat hij het goede zoeken voor zijn zoon, dat vrede en aangename rust, ja, dat uw rechten en uw gerechtigheid den zoon des konings, zo zal hij uw volk richten met gerechtigheid en uw ellendige, ja, daar met recht. Maar ach, toe, ziet dat enkel op zijn zoon Salomo. Deze David, die heeft verder mogen zien. Die heeft mogen zien op die meerdere Salomo. En ach, daar ziet ook deze 72e psalm op. Daar op die meerdere Salomo. Dat hij nou zijn ellendige zal komen te richten. Dat hij die ellendigen en die nooddruftigen zal komen te verlossen. Zijn er in Middelburg nog ellendige kerkraad? Er zijn er ook hier van de kerkraad. We hebben ook gehoord, ja, van uw geliefde leraar onder ons bidden. Maar zijn er nog van die ellendige, ja, maar u zou zeggen, in stuk der verlossing en in stuk der dankbaarheid, dan zijn we toch niet ellendig meer. Dan zijn we daar toch wel bovenuit gegroeid, zou het waar zijn, toehoorders. Ach, zijn er onder ons nog. Er is nog een overblijfseltje. Wat lees ik in Zephania 3 vers 12. Ik zal me doen overhouden en ellendig. Ja, en dan moeten we onze kanttekenaren menigmaal daar maar op naslaan. Ja, die kanttekenaren, dan moeten we maar veel lezen, toehoorders. Professor Wisse, die zei ook zo, ja, dan we die kanttekenaren ook maar aan de tafel moeten lezen en onderzoeken. Want die zijn zo rijk van inhoud. En wat zijn dan die ellendigen? Dat zijn uitlandigen. Onze Engelsen die zeggen dat zijn uitlanders. En wat zijn die uitlanders? Dat zijn buitenstaanders. Ja, die worden er buiten gezet. En die staan er telke keren weer buiten. Ja, toehoorders, als we er nog nooit een keertje bij God vandaan buiten gezet zijn, dan kunnen we er ook nooit ingezet worden. Het is heel eenvoudig. Het een zowel tegenover het andere. Die eerste gedachte, gezaaid in de aarde is er een handvol koren daar in het land. Ach, dat handvol en dat koren en dat zaad wat gestrooid komt te worden, heeft het er ons al eens buiten gezet, toehoorders. Ach, zijn we er al eens een buitenstaander meegemaakt. Zijn we aan de weet gekomen door ontdekkend genadelicht hoe groot mijn zonde, ja, en ellende zijn. Dan gaan we wenen in ons wegje. Ja, dan gaan we er alles aan doen, toehoorders, om bekeerd te worden. Dat is niet moeilijk hoor, nee. Dan gaan we er alles aan, als die brug naar die wereld wordt opgehaald. Gelijk bij een Rut en bij al Gods volk hoor. Ik weet, af bij de nadere gang en daad. Ja, dan zullen ze wel aan de weet komen dat we enkel wereld zijn, toehoorders. Dan moeten we enkel maar aan ontdekt worden. Maar ach, in die gang, daar zal het wezen. Met die wereld heen en uit, heen en uit. Ach, toehoorders, dan komen we getrouwelijk op
handvol koren daar in het land. Ach, dat handvol en dat koren en dat zaad wat gestrooid komt te worden, heeft het er ons al eens buiten gezet, toehoorders. Ach, zijn we er al eens een buitenstaander meegemaakt. Zijn we aan de weet gekomen door ontdekkend genadelicht hoe groot mijn zonde, ja, en ellende zijn. Dan gaan we wenen naar ons wegje. Ja, dan gaan we er alles aan doen, toehoorders, om bekeerd te worden. Dat is niet moeilijk hoor, nee. Dan gaan we er alles aan als die brug naar die wereld wordt opgehaald. Gelijk bij een Rut en bij al Gods volk hoor. Ik weet, ach, bij de nadere gang en daad. Ja, dan zullen ze wel aan de weet komen dat we enkel wereld zijn, toehoorders. Dan moeten we enkel maar aan ontdekt worden. Maar ach, in die gang daar zal het wezen. Met die wereld heen en uit, heen en uit. Ach, toehoorders, dan komen we getrouwelijk op onder dat lieve woord. Ja, als dat waar zou zijn, toehoorders, dan zou vanavond het kerkgebouw vol worden. Ja, dan zou het waar zijn. Ach, dan zouden we opgekomen zijn. Heren, zou er dan voor mij nog één woordje bij mogen zijn. Dan zou dat een wonder zijn. Vanavond is één woordje. Wanneer is één woordje tot de zielen komt te spreken. Ja, wat gaat zulk een volk horen. Ja, die daaraan bekend gemaakt zijn. Ja, hoe groot mijn zonde en mijn ellende zijn. Ja, dan is die aloude statenvertaling. Dat is wet en evangelie. Dood en leven, vloek en zegen. Ach, toehoorders, dan gaan we beluisteren. Ja, dan gaan we beluisteren. Niet wat voor ons is, nee. Dan gaan we beluisteren wat tegen ons is. Ja, ach, dan gaan we wenende dat kerkgebouw uit, Heer. Voor mij kan het nooit meer daar gehoord toehoorders. Wat zo alle noodzakelijk is gekend worden. Ach, toehoorders, het kan ook nooit meer. Nee, het kan ook nooit meer. Want er is een volk die wordt daar gebracht. Dat bij God vandaan niet meer kan. En van mensenkant kan het ook niet meer. Dan is van twee kanten onmogelijk. Om ooit nog zalig te worden. Daar wordt het buiten open. Maar ach, naar onze tekstwoorden te gaan. Gezaaid daar in de aarde. En ach, daar zien wij dat David zo dit gebedje en daarop laat tekenen voor zijn geliefde zoon. Ja, voor Salomo. En dat alle koningen zullen komen en zullen zich voor hem nederbuigen. Maar waar het ook eenmaal zal zijn. Want ach, dit ziet niet in de eerste plaats op Salomo, maar op die meerdere Salomo. Daar alle de volkeren eenmaal zich zullen buigen voor die koning. En toehoorders, als we hier niet leren bukken en buigen, dan zullen we straks daar bij de uren des doods, daar zullen we geoordeeld worden. En daar zullen we gaan moeten bukken en moeten buigen. Maar dan is het te laat, toehoorders. Dan is het voor eeuwig te laat. Ach, de Heer mocht hier in ons leven nog een bukkend en een buigend volk komen te schenken. Dat wordt geen bekeerd volk, toehoorders. Nee, dat wordt geen volk die de zakken vol komt hebben. Nee, dat is een volk die wordt bedeeld met armmakende genade. Die worden steeds kleiner, steeds armer, steeds ellendiger. Maar ach, de Heere zegt daarvan, en de dichter zingt van, gij hebt ellendige dat land bereid door uw sterke hand. O Israëls, ja, ontferme, want hij zal de nooddruftige redden. En die daar roept met schade den ellendige, ja, en die geen helper heeft. En hij zal leven, en men zal hem geven van het goud van Sheba. En men zal geduriglijk voor hem bidden de ganse dag. Zal men hem zegenen. Welk gebed is dit geweest voor die koning Salomo? Ah, dat zijn koninkrijk mag worden uitgebreid. Men zal geduriglijk voor hem bidden. En dat rijk ten tijde van Salomo, dat is ook uitgebreid. Ja, daar is het vruchten, de vruchten en het veldgewas heeft mogen groeien. Maar ook het volk is daar in menigten uitgebroken. Ja, wat niet geteld kan worden als het zand aan de oevers der zeeën. Maar ach, hoe is deze bede, komt hij ook niet te wezen. Op dat Gods koninkrijk
nog uitgebreid zou mogen worden. En als we dan denken, toen de Heer Jezus, want daar ziet ook deze psalm op, en dat de Heer Jezus tijdens zijn omwandeling op de aarde kwam te zijn, en dat daar zijn prediking begonnen is te Capernaum, en dat het woord is uitgegaan, bekeert u, want het koninkrijk der hemelen is nabij gekomen, en dat woord dat verspreid is geworden over het ganse Israël, maar ook daarna de hemelvaart en na Pinksteren, dat woord is uitgegaan en door de apostelen, het predik het evangelie aller creaturen, dat het in de heidenwereld is gekomen, dat daar een Macedonisch man gestaan heeft, kom over en help ons, en dat een apostelen die reis gegaan is, en dat de Filippi in dat vasteland van Europa gekomen is, maar hoe nou ook dat lieve woord in ons arme Nederland gekomen is door dat woord wat ons wijs kan maken tot zaligheid. Ach, jong en oud, de Heer mocht met zijn lieve geest op het douwen, maar slaat toch acht op dat lieve woord van God, want dat woord, dat kan ons wijs maken, ja, tot zaligheid. Ja, er staat in Prediker 12 veel lezens, is vermoeiing des vleeses, maar dat is niet van dat lieve woord hoor, dat geldt van alle rommel, van lectuur wat er in onze dagen komt te zijn, maar dat is niet van dat woord, want wie nou ooit daarin zijn lustgenoot, doorzoekt die ijverig, ja, en bestendig. Daar zien wij hier, is er een handvol koren, ja, in het land. We zouden zeggen, toehoorders, een handvol, ja, dat is maar zeer weinig. Dat is zeer gering, dat kan eigenlijk niet geteld worden. Een handvol koren, en dan op deze aarde, ach, dat kan eigenlijk, daar is nou niets van te verwachten, zo gering. Ja, dan kunnen we lezen in Matthäus 13 van dat mosterdzaad, het welk het kleinste van alle zaden komt te wezen, het minste. Maar dat mosterdzaad, ja, als dat op begint te wassen, dan wordt het grootste onder de gewassen, onder de moeskruiden. En het wordt tot een boom, is er op het land een handvol koren, wat we hier zien, gezaaid in deze aarde, gezaaid op dat koninkrijk, die op deze aarde. David gebruikt hier een beeldspraak in zijn gebed van die geringe arbeid. Ach, GBS bestuur, de Heere mocht ook uw arbeid in deze weg, maar ook landelijk mocht de Heere nog gebruiken, dat dat woord nog verspreid mag komen te worden, dat dat woord dat we het nog mogen zien in de ziekenhuizen, in de gevangenissen, in de inrichtingen, maar ook in de buitenlanden. Ach, dat handvol, dat beginseltje, die geringe arbeid, ja, en dat dat nog verbreid zou mogen worden, en dat het nog eens een vrucht zou mogen geven, want de vrucht daarvan zal ruisen als de Libanon. Maar waar ziet dat ook op, toehoorders? Ach, dat handvol koren, ach, dat weinigje zaad, dat dat nou in die harte aarde, ja, mag komen te vallen, dat daar een beginsel mag zijn van dat ware leven. Ach, uit God vandaan, jong en oud, mogen we een vraag stellen.